Ja, eerst helemaal met de kont erin. Ben je al oer de 90, hè? Waar je dat tocht? Ja. Ja, nog eens in de limo, hè? Hardwief. Ja, wat wie. Het beetje kan maar even opschouwen, zo vol mogelijk. Door eerst de bipster maar in, jouw niet tasken maar. Ja, sa. Ja, de tom-tom zit er. Oké. Goeiedag mevrouw. Goeiedag. Dat is hè? Ja, super hè? Nou, kom maar, ik ga jou hierin. Nou, geweldig. Eerst met de kont erin. Ja. Je gaat naar de voorrangspositie zo, hè? Ja, maar ja, bevoorrecht. Al die baan bovenbaar. Hoe liep het? Dat is keurig hè? Ja? Stoel achterover en kan wel sliepen. Ja, dat moet de werk. Maar weer door rustig op. Ja, dat vind ik hè. Zo wacht ze wel op u, hè? Ja, ik heb het. Oh, hier, wat ik dat auto net jong. Nou, is de auto groot genoeg? Ja, kijk, wat zie ik erin? Gooi je maar mooi het hoekje zitten, hè? Ja, dat doe ik. Ja, ik heb hem gewoon een mij erin. En dat. Pak hem maar, pak hem maar. Ja. Zo, jou er weer uit, Annette. Vond je het mooi? Ja, prachtig. Ah, mooi. Ja, mooi. Ja, ja, is prima. Ja? Ja, echt hier. Heel mooi. Schitterend. Ja. En hier wordt wij. Echt is dat oors. Ja, het heeft wel wat oorzen hoor. Ja. Ja. Dat We is zijn net wend om eens aan grote slieden te oors zeggen. wat als is Mazda. Nou, lekker eten. Ja, dank dank u u wel. Ze bent de plak en ze vinden het hartstikke leuk. Het mannetje ervoor heeft genoten bij me. En de vrouw die achterin ik. Kijk even een beetje langs. Van de morgen ga ik zelf de route nog dienen als verzorgende. En echt al hier even nog een keer even langskomen. Wat maak ik aan? Ik zit me hier goed, maak ik nog naar de kapper. En ja, ze winnen er helemaal klaar voor. Helemaal super. Als dat zo stik dat zie je zitten, jongen, daar geniet ik gewoon van. Ja, dat doe ik. Daar besteed ik graag mijn vrije tijd aan. Vind ik helemaal super. Wie hier deze wees dingen? Mem. Het mem niet her. We kunnen wel even een naaie Chinees zijn ze. Ja. Ja, je hoeft naar de kleur, maar het is haar. Dus jou in deze wees dingen? Ik zei de naaie Chinees, dat lijkt het me wel leuk daar. Dat is daar maar eens heen gaan. Oh, en dat is trok jong. Dat is fantastisch. Heerlijk. Maar nou kun je me beleven mij. Hè? Ik heb hier wij kwam binnen hier net toch het ziekenhuis ook gered. Er is hoe me binnen bij bovenop kwam. Goeie. Hallo. Wat ben jou onderwand? Wat ik aan het doen ben? Ja. Ik ben op terugreis naar de garage. Er staat mijn auto van beurt. Oké. Dus die kan ze even maar ophellen. Alleen ik kreeg toch wat warmer boeten door hier. Maar dat is dus zo net. Nee, dat Wat kan jij mooi. weet van hem kennen. Ja. Hè? Ik ga mofken naar je, maar net. Nee. Joh, heb ik nog een sjaal? Ja. Je bent nog wel opkleed. Die woont ik wel in broek, wat denk ik. Maar die krijgt net. Nee? Die had ik een heel skof voor de moeder gewoon tegen. Oké. Dus je let nog wat zakje. Oh ja, nou hoef ik hem niet meer. Kijk, dan zie je nog mijn moeder in bij hier. Oh ja. En als je meer naar zomer en wat denk je dan nog? Bij de kantine? Ja. Dat denk ik voor door. Ik ga wel lekker naar huis. Je ziet nog een hapje eten krijgen even. Zie ik zelf wat het goed kost. Oh. Wat ik lekker vind. Of een stukje makreel. Ja.
Maar Creole. Doe maar. Dat mag ik nog lezen, ja. Ja? Ja. Je bent een fijn proever. Ik mag graag een visje. Maar krultje vind ik wel lekker. Jongens een paar jonkjes. Ik krijg nog een week in Oostenrijk zitten. Dus je Boven in de bergen. geniet wel van het leven. Ja, zo nou en dan. Wat goed wordt, hoe heet het, eind deze week en dan werd ik 22. Zo. Dus ik ben een paar dagen aan het bedrijf. Ik zit nog in de caravanhandel. Je werk ik nou. Ja, ik werk nog een paar dagen. Vind ik wel leuk, joh. Ik ben midden mijn caravans in Maren. Dus je bent het stekken te krijgen. Oh, dat weet ik niet, maar wat een beetje wollen, maar dat net. Je moet in beweging, bedoel je. Je moet net met de grond op de stoel zitten hier. Actie, hè?